is een feestje of is een feestje geweest? Goedemiddag. Goedemiddag. Een feestje geweest of moet Feestje geweest, ja. Oh, Afgelopen weekend. bent u van de organisatie? Nee, dat is Claire, die is op het terrein. Hoe heet die? Claire Bos, we hebben een shirt aan. Claire. Claire Bos, ja. Dankjewel hè. Zo. Lekker luchtje. Dat zul je in Claire kunnen zien. Is dit Claire? Nee, het zit op de gator. Claire op de gator? Ja. Volgens mij is het aan het... Maar dan moet je bannen. Is je ook van de organisatie? Een beetje. Een beetje. We zien te laat geloof ik hè? In een dag. Verdomme. Jojo, kan je heel even naar beneden komen? Ze zoeken je. Zo. Iemand van alleen. Ja. 10 minuten. Wacht, ik geef je meneer even. Hey Claire. Met Bas van L1 onderweg. Hey, gaaf. Ja. Hey, maar het duurt het 10 minuten om hier naartoe te komen. Is dat te lang? Ja, dat is te lang, want we zijn nu hier en de camera draait al. Nou, dan draaien we even om, dan komen we eraan. Oké, snel hè? Jo. Hoi, hoi, hoi. Nou, dat is er een die geeft gaas volgens mij, of niet? Zeker. En wat is Claire de voorzitter of zo? Nee, Claire werkt gewoon op de marketing en de communicatie en die organiseert lekker met. Maar welk feest hebben we het over? Hopoogst. Hopoogst? Voor de hopoogst. Huh? En nou ja, we zien nog, wat voor artiesten had je bijvoorbeeld? Wim Vrijns is hier geweest. Fragment. De Orangutan. Die organiseren ook in Maastricht het Jazz Festival. Hoeveel luzien? Ik werd hier hartstikke nerveus van. Ach nee man, Ja. kom zo staan. Wie had ze trouwens? Ik ben Marielle. Marielle. Ja. Door is de hop toch? Ja. We hebben dat is nog wat hop. hard flink in de zon gehangen. Ja, ik zie het. Dat is En geen te weinig hoop. water Ja. gaat. Er is geen hoop meer voor de hop. Ja. Hoppeloos. Hangt hier al bij. Maar hoeveelste uitvoering was het van dit gebeuren? Weet ik niet. De vuil. Tom met dat wel. Hey Tom, hoeveelste editie was dit? Voor mij of in het algemeen? Zijn er nog meer edities van jou dan? Er zijn ook nog edities onder mij, ja. Maar hoeveelste keer Hopfest was dat? Ik denk, ja, 15e hoor. 20ste, 15e. Jeetje. Nou, ik zit er al 13 jaar bij, toen deed ik al een paar jaar. Dus, Maar als je hop zegt, Mhm. zeg je ook bier. Absoluut. Daar doen we het allemaal voor, hè. Dat was hier ook te krijgen. Ja, daar hadden we er wel een paar van. Ja, ja. Oké. En hoe is dat ooit begonnen dan? Nou, het is ooit begonnen dat de brouwerij vond dat je eigenlijk alle grondstoffen uit de lokale regio moet betrekken. En dan is het logisch om te beginnen bij hop. Ja. Dus, ja, en de brouwerij ligt hier vlakbij en Roger Wouters die was wel avontuurlijk aangelegd. Dus die dacht, ik wil het wel proberen. En Goh. zodoende is het begonnen. Volgens mij zag ik daar een... Zeker. Ja? Ja. Kwam daar een Claire aan? Ja. Ja. Oh, ben jij het? Ik ben Claire en dit is Maartje. Hoi. Hoi. Je zou er bijna van gaan zingen. Ja, van mij op dit moment. Nou ja, I can see clearly now. Ja. The rain has gone, hè? Ja, hi, zeker. Bas. Hi Claire, Hoi. hoi. Ik... Mijn collega Maartje. Oké. Jullie zijn geen zusjes? Nee. Oké. Nee. Hé, maar we zijn te laat hoor ik net. Ja, net te laat. Een Verdorie. dag. Of 2 eigenlijk. Nou, wij reden hier net langs. Kijk het programma onderweg. Eerlijk zijn. Nee. Oké. Is niet erg. Dat is gebaseerd op toevallige ontmoetingen. Nou, zo toevallig reden wij hier langs. Ik dacht, het is wel een hele mooie plek Ja. voor een feest. En dan vieren jullie eigenlijk... Ja. De oogst van onze hop. Ja. En dat wij onze eigen hop in samenwerking met Roger Wouters kunnen groeien.
en oogsten en daar maken wij ook ons bier van. Dus, Oké. ja. Je mag even geen namen noemen. Nee. Maar als we zeggen dat het een... volgens mij mogen we wel zeggen dat het de grootste bierbrouwerij van Gulpen is. Zeker, Dat ja, mogen we ja, zeggen. ja, zeker. Ja, Ja. dat mogen we zeggen, Ja, ja. volgens mij. Ja, Zeker. dus als we dat een beetje erin houden. En wie is Roger precies? Roger is onze hopteler en die heeft hierboven op het veld een heleboel hopranken voor ons staan. En die, die verzorgt ze eigenlijk het hele jaar, die laat ze groeien en dat is onze hopboer. En 1 keer per jaar, dus de tweede weekend van september, dan oogsten wij ons hop samen met onze vrienden. Dat doen we zondagochtend en daarna komen die gezellig naar het festivalterrein en die is voor iedereen toegankelijk. En dan maken we er een feestje van, om ook wat te proeven natuurlijk. Ja. Ja. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop. Zo is dat. Hey, en ik heb me altijd laten vertellen, hop groeit als hop. Ja. Dus wat is dan eigenlijk het werk van een hopboer? Want Ja, dat gaat ook vanzelf. ja, maar je bent ook weersafhankelijk, dus hij moet even kijken of het allemaal goed gaat. Hij zorgt, het plukken verzorgt hij ook in samenwerking met ons. De strengen moeten eraf, de hop moet van de strengen worden geplukt. En daarna gaan ze naar de brouwerij om er bier van te laten maken. Ik moet wel zeggen dat ik het leuk vind om door het heuvelland te rijden en dan kom je van die bordjes tegen. Hè? Ja. Ja, en volgens mij ook van de vrienden, hè? Die worden ook benoemd als zijnde vrienden van de... Van de brouwerij. Die krijgen Ja. ook allemaal een eigen hopplant hierboven. En die krijgen een nummer. Dus ze kunnen naar hun eigen hopplant komen kijken bij ons. En de borden die je in de weilanden ziet, dat zijn ook nog van onze gerstelers. Want we hebben onze hopboer Roger Wouters. Maar we hebben ook nog 25 boeren die voor ons de gerst stelen. Het wordt allemaal lokaal gedaan, binnen 40 kilometer van de brouwerij. Dus ja, het is echt... lokaal Nederlands bier. Alle grondstoffen komen hier uit de regio, dus hartstikke... Ik heb ja, het hartstikke mooi. donkerbruine vermoeden, Claire, Ja. dat je dit al eens vaker verteld hebt. Ja, Want het rolt eruit. Ik probeer het zo vaak mogelijk te vertellen, want het is natuurlijk een hartstikke mooi verhaal en het is hartstikke lekker bier. Nou, Dus, het is ook zo, jullie brouwen ook een biologisch bier. Zeker, meerdere, ja. Ja, meerdere. Ja. Is dat ook een beetje de toekomst? Dat je echt ook je ingrediënten zoveel mogelijk uit de omgeving wil halen? Ja. En dat Nou, je ook de ondernemers en zo daarbij betrekt? Zeker, dat doen we eigenlijk al een hele lange tijd. Paul Rutte, de vader van Jan Paul Rutte, onze huidige directeur, is er eigenlijk mee begonnen, 25 jaar geleden, om eigenlijk al zo lokaal mogelijk de grondstoffen te verzamelen. Dat doen we dus nog steeds. En we hebben nu, die liggen 4 biologische bieren. Ja, en het liefst maken we ze natuurlijk allemaal biologisch. Maar dat zit nog in de pijplijn? Dat zit nog in de pijplijn. Wat doe jij precies dan bij Ik mag, de brouwerij? En normaal zit ik op kantoor achter de marketing. Oh ja, ik zie het. Maar met de hopfeesten mogen we lekker aan de slag op het weiland. Hartstikke leuk. En daar zie ik ook een beetje als een werkvrouw uit, zeg maar. Dus, Goh, dus ja. normaal gesproken zit jij op kantoor. Is dat leuk? Superleuk. Ja, je lijkt me helemaal geen bureautijger. Nee, maar dat hoeft ook niet per se, want bij de Gulpener is altijd genoeg te doen. Dus je mag zo even proeven bij andere afdelingen en we moeten genoeg even naar het magazijn of naar de brouwerij. Dus het is niet alleen maar het saaie typewerk, zeg maar. Heb je toch gezegd, hè? Oeh, van die mooie brouwerij in Gulpen. Ja. Artiesten gehad, hoeveel mensen waren er? Op de zondags, ja, ik denk dat we rond tegen de 2 hebben gezeten, 2000 mensen. Dus daar zijn we hartstikke tevreden mee, superleuk en de sfeer was goed. En gisteren hebben we alle horecarelaties hier te gast gehad. En dat was ook een hele hartstikke gezellige avond. Tot in de late uurtjes nog mogen proeven. En hoe lang zit jij al in de bierbusiness? In de bierbusiness al een hele lange tijd, want mijn ouders hebben zelf ook een café. En toen dacht ik, dat vind ik leuk, maar bij een brouwerij vind ik eigenlijk nog leuker. Dus jij kroop vroeger door het café? Zeker, Serieus? zeker. Ja. En in welk dorp was dat café? Het was wel Brabant, Overloon. Oh, dat rekenen we Ligt nog op net het randje, ja. Ligt op het randje. Ja. Dus jouw ouders hadden wanneer dronk jij je eerste biertje? Oeh, dat moet ik... Was dat onder de niks-leeftijd? Dat was onder de next-leeftijd, dat zal ik niet liegen. Nee, dat was wel vroeg. En drink je nog steeds graag een biertje? Ja, zeker, ja. Maar ook 0.0 voortaan, dus Oké. die zijn tegenwoordig ook hartstikke goed. Die hebben wij ook natuurlijk, dus... Uiteraard.
Hey, maar hoe zeker was dat lekker. vroeger? Want dan hebben je ouders hebben een kroeg. Ja. Ik denk dat het voor papa en mam hard werken was. Zeker, ja. Hadden ze dan nog tijd voor jou? Zeker, ja, Ja? 100%. Ja, ik vond het juist altijd leuk om te zien dat... ik had vriendinnen, die ouders werkten van 9 tot 5. Maar mijn ouders werkten 's nachts, maar die hadden overdag natuurlijk wat meer tijd. Dus nee, daar heb ik eigenlijk niks van. En toen ik een jaar of 15 was, kon ik meteen beginnen met glazen spoelen. Hè. En, Zo moet je beginnen. Ja, eerst glazen Oké. spoelen, dan wat fris inschenken en dan achter de tap. En wat is het, tot slot, Ja. wat is het geheim? Want heel veel mensen proberen dat en dat lukt dan voor gemeten. Hoe tap je nou een goed biertje? Veel oefenen. En proeven.